Bien. Oh, dat wordt geen karikatuur, je wordt mooi gemaakt. Nee, dat nergens in de kerk. Moet ook kunnen, hè? Mooier, hè? Mooier maken. Nee, maar ik ben... Heb je vandaag zonnige moed, dan maak je de mensen mooier. Jongen, jongen. Als we die publiceren kun je de straat niet meer op. Muy bien. Sí. Geweldig.